Dag allemaal, ik ben Tom. En ik ben Floris. En wij nemen jullie vandaag mee op ons natuurreservaat te zeggen. In de zoo van Antwerpen is het stil. In Plankenaal is het stil. Hier is het ook stil. Maar dat is geen uitzondering, dat is eerder de norm. Luister maar. Ja, buiten het vogelgekwetter natuurlijk. Want de vogels die zijn al druk bezig met nestbouw en de afbakening van hun territorium. Hier bij ons, natuurreservaat te zeggen, begint net eigenlijk alles terug op gang te komen. Het gras begint te groeien. De eerste wilgen staan in bloei. En dat is niet enkel mooi om naar te kijken, maar dat is ook van levensbelang voor tal van vroegvliegende insecten. Op deze moment is de wilg een van de belangrijkste stuifmeel- en nectarbronnen voor deze vroegvliegende insecten. Want na een lange en harde winter moeten die mannen ook een keer goed kunnen bijtanken. Hommels bijvoorbeeld, die kunnen al veel vroeger actiever zijn dan bij, omdat ze een relatief groter lichaam hebben en een dikke bontjas dat de warmte goed vasthoudt. Maar ook tal van bijen, dagvlinders, zweefvliegen zijn ook vaste klant bij de wilg. Al dat priemelende gezoem trekt ook andere dieren aan. Trekvogels zoals Chifchap weten na een lange tocht maar al te goed die bloeiende wilgen te vinden om er zich te goed te doen aan proteïnerijke insecten. In deze coronatijden, als u druk bezig bent in uw tuin, overweeg dan zeker een keer om een wilg aan te planten of een hommelnest te maken. Hommels zullen u alvast zeker dankbaar zijn. Naast de luchtmacht zijn er in de zegge ook verschillende grantroepen aanwezig. Zo bestaat er bijvoorbeeld de groene zandloopkever. Deze kever is een echte atleet. Hij loopt zo snel door het zand dat hij nauwelijks te volgen is met het blote oog. De groene zandloopkever is de echte jager van de hei. Op het menu van de kever staan verschillende andere insecten zoals spinnen en mieren. Deze kever heeft zo'n sterke kaken waarmee hij zijn voedsel in stukken hakt en daarna helemaal leegzuigt. Met die groene zandloopkever valt het zeker niet te zonnen.